Hallo, Dennis van Dennis Klaas Fotografie hier. Deze video gaat over Easy Release, een app die uw contracten kan beheren. Nu, al jaren geef ik de raad mee, werk altijd met een contract. Nu, ik begrijp dat een contract, dat brengt wat administratie met zich mee. Nu, ik heb ook zelf heel lang gewerkt met contracten op papier. En inderdaad, je moet eraan denken om dat uit te printen, je moet eraan denken om dat mee te brengen, je moet altijd een pen in de buurt hebben en je moet die contracten ergens bewaren waar je ze altijd gaat terugvinden. Nu, als je mijn vorige video gezien hebt over TFP-contracten, een TFP-contract vind ik heel belangrijk, maar is voor mij ook een formaliteit. Ik verwacht niet dat ik het ooit ga nodig hebben. Dat gezegd zijnde is het wel belangrijk natuurlijk dat je er altijd aan kunt. En ik weet niet hoe dat het met u zit, maar ik ben niet altijd de meest georganiseerde persoon. Dus ik heb een stapeltje hier liggen, een stapeltje daar liggen. En het is altijd een moeilijke manier geweest om met contracten om te gaan. Nu, sinds begin dit jaar werk ik met Easy Release. Easy Release is echt een heel gemakkelijke app om je contracten mee te gaan beheren. Je kunt in de app een nieuw contract ingeven, je kunt modellen ingeven en je kunt die contracten via mail versturen naar zowel jezelf als naar het model. De app zelf kost op dit moment 10 euro in de App Store. Nu, hoe werkt Easy Release juist? Laten we samen gaan kijken. De Easy Release app kan dus gevonden worden in de App Store. Gaan eens kijken, ja, het staat nu nog tussen mijn vorige searches, dus ja, Easy Release, Model Release, voilà. Dus in mijn geval is het al geïnstalleerd. Voilà, dus dit is mijn overzicht van al mijn contracten. Nu, om een nieuw contract toe te voegen, kunt je rechtsonder klikken op het plusje en dan kiezen we voor een Model Release. Voilà. Nu, je hebt standaard Model Releases die al in de app zitten. Ik heb voor mezelf een custom release aangemaakt, zodat ik mijn eigen tekst heb, ook in het Nederlands dan. Voilà, dus ik heb voor mijn TFP-contract gekozen. Shoot info, dat is eigenlijk gewoon een referentie voor jezelf. Ik ga dat even test shoot noemen. Voilà. Shoot locatie. Nu, je kunt hier handmatig invullen of je kiest previous locations. En ik heb hier mijn studio in Everberg. Voilà. De shootdatum is de dag van vandaag. Het zal meestal zo zijn. Next. En hier kunt je dus uw model haar gegevens gaan ingeven. Nu, het gemakkelijke aan deze app is wel, als je werkt met een model dat al voor u geposeerd heeft, dus al zo'n contract heeft ingevuld, kunt je gewoon kiezen op Previous Models en daar krijg je een overzicht van al je modellen. Daar kies je gewoon uw model uit en dan wordt alles ingevuld. Nu ga ik het even gewoon handmatig met jullie invullen. Dus naam, hè, Dennis. Klaas. Adres. Stationstraat nummer 27. In Kortenberg. Dat is 3070. In België. Mijn e-mailadres info@dennisklaas.be en mijn nummer 0486, maakt niet uit. Voor de mensen die al schrik hebben van Dennis, wat zet allemaal aan toen? Dit is niet mijn echt adres, dit is niet mijn echte telefoonnummer. Het is wel mijn echt e-mailadres, dus als je mij een keer wilt mailen. Mijn verjaardag, goh, zou ik de echte datum ingeven? Het is bijna weer zover. 23 juli en jammer genoeg al van 81. Voilà. Nu, als je werkt met minderjarigen, kun je ook de ouder van het model invullen hier. Je kunt ook het geslacht en het ras gaan invullen. Voor mij heeft dat weinig meerwaarde, dus ik laat dat altijd gewoon open. En dat is het. Dat zijn de gegevens van je model. Dus dan klik je op Next. En this is the fun part. Je kunt hier dus een foto maken van je model. En dan een keer... Voilà, hallo, hier ben ik dan. Het zal weer geweldig zijn. Oké. En je kunt ook een getuige invullen. Ook weer lijkt me niet echt nuttig, dus ik slaag dat altijd over. En voilà. Dus nu is je contract ready to sign. Dus dat betekent alle gegevens zijn ingevuld. En dan scroll ik gewoon helemaal naar onder. En dan klik ik hier op Not Signed. En dan krijg je het hele contract.
Dan gaat dat samen doorlopen met het model. Elk puntje ga ik apart bespreken met haar. En dan helemaal onderaan klikt je het op Tap here to agree. Normaal moet je het dan draaien. Ik weet niet hoe dat op de video gaat zijn, dus ik ga het gewoon zo houden. Dus je kunt hier dan iets, up, voilà, een handtekening zetten en je klikt op Done. Ze maakt een PDF. Dat is heel uw contract met de handtekeningen van de fotograaf en van het model. Alle gegevens van beide partijen staan erop. Een leuke foto erbij, waar ik geweldig op sta. En dan klikt je hier links onderaan op dat envelopje. En dan kunt je hier kiezen van, kijk, ik wil het alleen naar mezelf sturen, of naar het model, of naar beide. Dus ik ga meestal beide nemen. Hij doet uw mailprogramma open, hij heeft die PDF al in bijlage gezet en je moet nu alleen nog maar verzenden. Op dat moment krijg jij dus het contract aan en het model krijgt haar versie aan en voilà, everybody's happy. In het echt duurt dit nog geen 5 minuten. En als het een model is waar je al mee hebt samengewerkt, duurt het echt een minuut of zo. Dus ik raad echt aan om dit te gaan gebruiken. En voilà, zo simpel is het dus. Waarschijnlijk heb ik hiermee uw laatste excuus weggewerkt om met contracten te gaan werken. Nu moesten de mensen van Easy Release toevallig meeluisteren, want ik ben zo belangrijk natuurlijk. Er zijn twee zaken die ik toch zou meegeven aan de mensen om het nog beter te maken. Enerzijds zou ik heel graag contracten zien waarbij dat je zelf meerdere personen erop kunt zetten. Want natuurlijk, we werken veel met een heel team. Dus een fotograaf, een model, make-up artiesten, haarstylisten, set designers, ik weet niet hoeveel mensen dat er in een team kunnen zitten, dat die allemaal hetzelfde contract zouden kunnen tekenen. Nu, momenteel heb je natuurlijk een workaround. Je kunt voor elk teamlid een apart contract gaan maken. Een tweede zaak dat ik heel graag zou terugzien is een feature om naar de cloud te gaan uploaden. Nu, je hebt natuurlijk alle contracten sowieso al op je gsm staan, je hebt ze in je mailbox zitten, maar opnieuw, ik ben niet de meest georganiseerde persoon, dus ik denk er ook niet altijd aan om die contracten te downloaden uit mijn mailbox en in mijn OneDrive te zetten of in mijn Dropbox of zo. Dus dat zou nog een heel handige feature zijn. Dat gezegd zijnde, ik vind het echt een fantastische app. Het is, ik denk, een van de duurste apps misschien in de App Store met 10 euro, maar het is echt meer dan zijn geld waard. Nu, voor alle duidelijkheid, ik werk niet voor Easy Release. Er is geen percentje dat erin zit voor mij. Het is gewoon een hele goede tip naar jullie toe om te starten met contracten. Nu, ik ben zelf heel erg tevreden van Easy Release. Ongetwijfeld zijn er ook andere apps. Als jij een andere app gebruikt waar jij heel tevreden van bent, laat het ons weten in de comments, dan kunnen we allemaal een keer gaan kijken.